We hebben in 2006 een klimaatsbeleidsplan van de Vlaamse regering gekregen, 2006-2014. En daarin was opgenomen dat voor de agrarische sector dat het belangrijk was dat we dus de switch gingen maken naar aardgas. Voor de industriële sector was daar opgenomen de toepassing van warmtekrachtkoppeling. Maar wij zagen ook wel dadelijk veel heil in het toepassen van die warmtekrachtkoppeling. Dus we hebben in 2006 een coöperatieve opgericht met tuinders. Om te zeggen, we willen dat warmtekrachtkoppelingsverhaal ook gaan uitrollen in de glastuinbouw. Die noemt Warmtekrachtondersteuningsmaatschappij, afgekort WOM. Wij zijn klein gestart, we hadden een 5-tal leden, maar we zijn ondertussen gestaag gestegen. En we zitten vandaag de dag boven de 115 leden. Dus ik denk dat we met dit ledenaantal ook meer dan 70% van de tuinders in onze coöperatie hebben zitten. Ik denk dat u vandaag in onze sector geen extra zware stookolie, geen steenkoolcentrales niet meer ziet staan. Dus dat iedereen overgeschakeld is naar die aardgas. En daar waar dat mogelijk, daar waar dat economisch verantwoord is, daar hebben we dan ook een warmtekrachttoepassing kunnen implementeren. La cogénération s'est établie depuis de nombreuses années dans le secteur de la culture sous serre. Ce secteur énergivore peut également tirer de nombreux avantages des installations de cogénération. De glastuinbouw is de sector bij uitstek waar de WKK het laatste decennium zijn energiebesparende en emissiebesparende troeven volkomen heeft bewezen. Enerzijds hebben we elektriciteit en warmte die we kunnen gebruiken voor de verwarming van de serre of eventueel belichting. Maar daarnaast is ook de CO2-uitstoot van de motor nuttig voor de bemesting van de planten. De sector is bovendien een voorbeeld waarbij door warmtebuffering de WKK zeer flexibel kan ingezet worden en daarbij kan inspelen op de schommelingen van het elektriciteitsnet of netondersteunend kan werken. En outre, Richtac, la société de Marc Emilia Vertomen de Vos, située à Wavre-Sainte-Catherine, utilise la technologie de cogénération. Sur une superficie de 5 hectares, ils font pousser des poivrons et des tomates. De voornaamste behoefte van een tuinbouwbedrijf zijn warmte- en CO2-bemesting. Door de hoge energie-efficiëntie van een WKK-installatie en het systeem van certificaten was en is de WKK voor ons de economisch rendabelste manier om onze serre te verwarmen. Door de warmtebuffer kunnen we de geproduceerde elektriciteit tijdens de piekuren op het net injecteren en de warmte en CO2 toedienen als de serre het vraagt. La centrale de cogénération de Marc Emilia se compose de 2 groupes électrogènes au gaz naturel avec une puissance totale de 3,5 MW. La dernière installation dans cette entreprise est en exploit. En effet, elle a un rendement total de plus de 100% et une économie d'énergie primaire de plus de 30%. Het totale rendement van de installatie wordt opgemaakt uit het elektrisch rendement en het thermische rendement. Het elektrisch rendement wordt bepaald door de kwaliteit van de motor, de generator, laat ons zeggen het merk van de elektrogeengroep. De rest van het totaal rendement hangt af van het thermische rendement, waar we bij Eneria veel aandacht aan besteden. Daarin is de juiste dimensionering van de koelers zeer belangrijk. De serre geeft ons het voordeel dat we met een zeer lage temperatuur de serre kunnen verwarmen en dus ook zeer veel energie van de WKK kunnen recupereren. Daarnaast is isolatie ook zeer belangrijk, want elke gewonnen kilowatt is een opbrengst voor de klant, maar ook een vermindering van de CO2-uitstoot voor de komende 10 jaar. L'extension de la centrale de cogénération a été conçue et réalisée par des ingénieurs et techniciens Eneria. Ils seront également responsables de son entretien. Een WKK-installatie in de tuinbouw draait gemiddeld tussen de 5.000 à 6.000 uur per jaar voor een periode van minstens 10 jaar. Een hoge uptime is daarom zeer belangrijk voor de rentabiliteit op lange termijn. En daarom volgen we onze installaties continu op met onze servicecoördinatoren. Die servicecoördinatoren bepalen ook het onderhoudsplan en zij kunnen ook zeer snel reageren met ons serviceteam over heel België, zodanig dat we die uptime kunnen garanderen gedurende die periode van 10 jaar.